Ik ben Jenny, ik ben PJD'ster. Wat is dat? Dat is eigenlijk gewoon een doodouderwetse cipier. Vandaag ga ik jullie meenemen naar een cel. Dan gaan we eens een kijkje nemen. Hoe groot is nou zo'n cel? Wel, die is 10 vierkante meter. Ik laat het jullie zien. Je ziet het, je kan hier dus wel ijsberen, maar rondjes lopen, dat gaat je niet lukken. Bij binnenkomst van de cel vind je als eerste de intercom. Deze is alleen bestemd voor noodoproepen. Daarnaast zit de radio waar een paar zenders op zitten. Vervolgens krijg je de badruimte met een klein fonteintje en een spiegel waar ze zich even op kunnen knappen. Een kleine kastruimte waar je nu ziet het inkomstenpakketje. Iedere gedetineerde krijgt dit bij binnenkomst en vervolgens krijgen ze dat één keer in de week. Koffie, suiker, thee en wat zoetwaren. De magnetron hebben ze omdat ze zelf hun maaltijd warm moeten maken. Ook deze wordt uiteraard door de inrichting verstrekt. Om de maaltijd koud te houden, hebben ze een heel klein koelkastje. Het bureaublad. En daarboven heb je de plint waar ze de dingen op mogen hangen. Voor de rest mag er nergens op de muren wat gehangen worden. Mag ook niet opgetekend worden. Uiteraard hebben wij gewoon gordijnen voor de ramen. Ja, kijk, er zitten wel tralies voor. En het is toch wel prettig als je dat zo nu en dan eens eventjes gewoon weg kan doen. Eén bed. En als het heel erg druk is, beschikken we over een tweede bed. Dat kunnen we naar beneden klappen. Dan heb je twee personen op één cel. Er mag op cel gerookt worden. Uiteraard zorgen we er wel voor dat er altijd twee rokers op één cel zitten. Niet dat een niet-roker bij een wel-roker terechtkomt. Vervolgens hebben ze ook een televisietje. Eentje voor het benedenbed en eentje voor het bovenbed. Een kastje. Deze kast is voor de privéspullen. Daar kunnen ze hun telefoonkaart in kwijt, hun pakje check, zodat het niet gestolen wordt. Linnengoed krijgen ze van de inrichting iedere week een schoon pakketje. Eén keer in de week mogen ze boodschappen doen. Dat kan alleen als ze eigen geld hebben. Eigen geld krijgen ze vaak van de familie die dat dan storten en dan kunnen ze gebruiken om hier boodschappen te doen. Dit geeft jullie een indruk van een cel voor volwassen gedetineerden. De deur gaat op slot. Iedere dag om 5 uur om de andere ochtend weer open te gaan. In detentiecentra, jeugdinrichtingen en de TBS-klinieken. Daar gelden andere huisregels, daar spreekt men bijvoorbeeld ook van kamers en niet over een cel.